Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag hebben we het over koningin Beatrix die aftreedt. En wij vroegen ons af wat de mensen in Zeeland hiervan vinden. Goedemiddag, we spreken met de burgemeester van Sluis, Jacques Zuurmond. Natuurlijk is hier al belangrijk, de koningin treedt af. En wat was uw ervaring eigenlijk met de koningin Beatrix? Ik moet zeggen dat het moment waarop het bekend werd mij verraste, maar dat is met heel veel mensen geweest natuurlijk. Ik heb niet als burgemeester van Sluis, maar wel in een vorige rol de koningin een paar keer mogen ontmoeten. En ze heeft grote indruk op mij gemaakt door de sterke persoonlijkheid die ze is, maar vooral door de enorme kennis die ze heeft van zaken. Waardoor ze ook hele interessante en kritische vragen kan stellen over onderwerpen. Ja, we krijgen voor het eerst in een hele lange tijd een koning in plaats van een koningin. En ja, ik denk dat onze prins Willem-Alexander heel goed voorbereid is op die nieuwe rol, op die nieuwe functie. Dat heeft natuurlijk toch een proces van jaren genomen om die voorbereiding goed gestalte te geven. Ik denk dat hij dat heel goed gaat kunnen en dat wij heel veel vertrouwen in hem kunnen stellen. Wij zaten hier boven, de menigte. Natuurlijk een heel smal straatje, dus wij dachten wij gaan boven kijken. Want hiervoor was helemaal niks meer te zien, doordat iedereen ervoor stond natuurlijk en alles afgezet was. Ja. Toen zijn we hier naar boven gegaan. En hier heb je twee luiken waar je kan zitten. We hadden een perfect beeld. Dat was dan in deze... Ah, ik hoop dat ze nog open kunnen. Ah ja, kijk. Oh ja. Kijk, zo hadden wij... perfect uitzicht op de koningin die langs liep met de gezelschap, met Carla Pijs en ja, daar waren natuurlijk allemaal de kamerheer van de koningin zeker was erbij. En, ja. Dus het was een prachtige dag volgens mij. Ik kan me herinneren dat het nog goed weer was. Ja, er zijn hier allerlei kleine winkeltjes, annex museaatjes, die iets met de beoefening van ambachten vroeger te maken hadden. Dus een kleine kapperszaak en... een grutterswinkeltje en daarnaast een smederij die nog steeds gebruikt wordt ook. Of in ieder geval weer in werking is gezet. Dus ja, om die reden kwamen ze denk ik hier langs, omdat dat natuurlijk toch een bijzonder iets is. Ja. De ervaring in Groene? Fantastisch. Ja? Ja, het was een hele spannende dag. Ik heb eerst hier achter de schermen gewerkt bij het ontvangst van de koningin. En toen mocht ik op een gegeven moment naar Groene toe, waar ze langs zou komen. En ze kwam voorbij en met haar het gevolg en de vlaggen en de kinderen en het enthousiasme was enorm leuk om mee te maken. Ik vind het echt een unieke ervaring, denk ik dat het is geweest. Nu blijkt dat het een unieke ervaring is geweest en ja, ik ben blij dat ik het heb mogen meemaken. Erg leuk.